naam is Captain Jack Sparrow. Na de carnaval weet ik weer half. Monend. Waarom is die pakje zo bijzonder? Het is denk ik ook niet alleen het pakje, zeg maar. Ik heb al die films heel vaak herhaald om te kijken wie zijn bewegingen zijn, wie zijn mimiek is. Voor schmink, echt ieder detail heb ik op gelet. De ringen, de remen, ik denk die combinatie, dat maakt het denk ik wel uniek, ja. I got a jar dirt, I got a jar dirt, guess what's inside it. Wie lang duist je dit al? Al 18 jaar. Mijn pakje heeft heel veel evoluties gehad, zeg maar. Ik ben eerst in Broen geweest. Ik heb het eerste jaar gedaan in 2008-2009. Ja, die reacties van jullie waren zo leuk dat ik zoiets heb van ja, hier wil ik wel mee doorgaan en dan langzaam gewoon verder ontwikkelen. Very important, the head. And then I'm finished. Dus één dag kan ik als vriend gaan en met de vereniging moesten toch wel een beetje aan protocollen houden en zo. Volgens mij heb ik bezoek. Ja, ik ben mezelf en met zo'n dag en één dag even lekker tekeer kunnen gaan, zonder verplichtingen of wat dan ook, dan ga ik er nog 100% voor. Wie lang ben je eigenlijk van plan om dit nog te gaan doen? Als het een makkelijk, totdat ik je niet meer ken. The problem is not the problem, mate. It's the attitude you have with the problem. Savvy? Laat de feest maar beginnen.